Marius, hier bin ich Strickland, Manitoba. Es wird mal ganz greis und sehr kalt und wir haben hier mit Gas. Der ist von Saskatchewan gekommen, an die Kirche, das Glas soll sehen, die am Montag ein Taxi fahren, Hanna war dann Krise nach einem Trip hier in Manitoba, dann kämpft ein bisschen bei dir, was läuft. Aber Han, nu will wir bijna een beetje eten merken. Ik weet niet of hier wat te middag blijven, maar Han, we willen van jou wat merken, dat is wat vreemd voor mij. Je wordt vielleicht weit eerst einmal en jullie mama is die nog mal wat ze naam Pankuoken. Op Engels noemen ze de Crepes. Dat je dan deigj en dan worden in een pan gebakken, je brood. So dat je dan een Pankuoken en hier wordt er vrucht nemen, of vielleicht zo'n Satterpulver. Oder so ein Gelatine-Pulver, Jello. Und dann werden wir abgerollt und Frühstück zum Mittag auch als Eissentiet. Nu wollen wir denselben Deig addieren, aber wir wollen den Deig addieren ohne das Zucker zu machen. Bloß den Salz machen. Und dann wollen wir Fleisch broten. Und dann wollen wir von Burritos machen. Und dann hier wollen wir nach Broten, paar wie wenn die fertig sind, muss wir dort legen. Und dort in ein Land, was sich nennt Turkey. Da worden Sonne gemerkt en dort in Europa, so nu willen we dat opproben, dat ligt hier bij Strickland en die hingen daar voor het touw, so nu moet ons dat lekken. En morgen, wer weet, daar willen we hier top komen en dan willen we hier Paulgeschenkjes broden. Ik leef aan wat ik kom, ik wil door nog een beetje video van merken. We hebben van daar willen we Pankuoken, Burritos merken met gemolden rindvlees. Die kan zonder Rindfleisch brokken, das die wollen. Oder Schweinfleisch, Hühnerfleisch, whatever. Aber immer haben. Willst du noch was sagen? Willst du noch was sagen? So Frau, dat je bestrukt ons dat je maar zo schön, du in Saskatchewan, du bist jetzt nicht Saskatchewan, als je dat zo ganz grezen sehr kalt. En hier bij Strickland, hier ben we het zo veel warm. Hier zijn de bruin hout, hier hebben we veel herden. Daar bij Strickland, bij niks Saskatchewan. Maar dat is toch zo koud, En du hast meest geen hout zum herden. En dus den boel Meskite, dat kakt es nicht. Maar hier kan zo veel warm zijn. Maar dat geht aber sehr schön. So, en du iets van de Paulgeschenk, is dat wat ik in squeeze me dat sehr goed interessiert. Maar ik moet wel zijn dat te smaken. En mijn man, die wordt het vielleicht niet melken kan. Die moet je nog een beetje doen. Tjeringeldart voor wat lieden pikken en brengen in de slaarbots. En die wordt het vielleicht niet melken te onkas. Maar dat je dan ook een dood. Joehoe! Nu vrij moet je het van het onkas met die Pankuoken. Oké, daar werden we ons burrito Taco-Fleisch reinmerken. Je kan je dan zo skiewellen. Jeder einer hat für sein eigenes Rezept, wo Taco-Fleisch rein zu merken, aber was ist das, wo wir das von der reinmerken. Hier haben wir Pilzje, Mushrooms. Hier haben wir 2 Peperschoten, einen grünen und roten, das sind Bell Peppers und ein Chile Marron. Und hier haben wir 3 Peperschoten, das sind 2 Jalapenos und ein Jela, das ist ein Chile Güero. Und wenn ihr nicht Peperschoten macht, gleich, dann lohnt ihr das aus. Hier haben wir 1 Kilo gemoldenes Rindfleisch. Und hier haben wir Peper und Salz. Hier haben wir Feuer. Bitter Chesnick, 10. Hier haben wir 3 Zeppelin, weer een Zeppelin gleich, wie gleich een Bellzeppelin. En hier haben wir eine Erdschatten, weer dat gleich, dat we dan een Erdschatten maken. Ik ben het gewand met abgewassen. En dan werden dit allemaal verbeen, en die willen het bloß hastig merken en niks veel Arbeit haben. Dan neem je dat. Dan doe je bloß je Fleisch broden, doe je dat Taco-Speis te maken. Dan heb je dat ook fertig. Doe nou wat je wil. En hier merken we dat Greins aller Schmack fien. En dat eerste waar we de Zeppelin erin broden. En weet je wat hier voor smalbrokken doen? Dat rinsvaart, wat ik het laatst gewezen had. Wat we hadden uitgebrood.
Da kijkt mal. Schaft sehr fein. Sippeln zijn zo meer fijn bruin. Wow, dat gesnek hinein. En dat wow 1 minuut of zo, of 2 minuten. En dan wow dat je alle uitnemen en dan wordt dat even je goed broden. Oké, een beetje rinsvaart. En dan wow we die pilsje. Mushrooms. Smaak bruin broden. Pilsjes zijn ook smaak bruin gebroed. Dan het nächste. Het nächste dat we de peperschoten een beetje dichtbroeden. Vele doen dat niet, maar wie doen, dan heeft het een beter smaak, wanneer het al een klein beetje dichtbroeden deed. En een klein beetje van dat rinssmalten maken. Woehoe! En de eetschokken, die zijn nog rijp, die worden we ook zo meer square broeden, wat een beetje een bruine kleur krijgen, zijn die rijp. En weet je wat, je wordt geen eier en met eetschokken en grünsterk broeden. Dan word je van de Pankuoken ook gaan nog Frühstück Burritos maken. Dat wordt ook zeer schön smaken. Oké, wir setzen das Fleisch erst gut. Kijk hem op. Dan doen we de chili, zeppelin en pilsje ermaken. En dan doen we een klein beetje water maken. En dan doen we nog de eetschokken ermaken. Die zijn meest goed, dat braucht al niks zo veel, maar die goed zijn. Oké, nu hebben we het allemaal gereed. En dan hier hebben we zout en peper. En dan doen we er zoveel maken als we dan blijven. En dan bouwen een beetje smaken. Laten we een pommel extra smaken en bier hier, dat is te veel op eenmaal. Lekker, wat zeer schön smaken. Die kunnen weer tortillas reinmerken en dan krijg je nu tacos of burritos merken, of we worden Pankuoken dicht merken en dan worden die afvallen. Dat is wat we van jou willen. En weet je wat, dat vlees is goed. We worden dat aan een groepje nemen door hem zien en dat vaart alle opzien. Oké, dan wil je weten wat we alles smaakbrokken voor een Crepes Pankuoken dicht. Hier hebben we 4 eier. Daar hebben we 1,5 Köffel warme Milch, 1 Köffel warmes Water. En hier hebben we 4 eetlepel gesmoltene butter. En het nächste hebben we halve theelepel zout. Dan 1 theelepel en daar hebben we nog 2 Köffel meel. Nu willen we dat alle smaak toeperen. En die deigj dat is heel einfach. De eier wordt eerst een beetje fijn slaan. Dan willen we al dat flissen door de neer, dat water en de milch. En dan ook nog de butter doormaken en dat zout. Dan dat gezet erin en dan willen we van door meel maken. En dan doen we veel meel, doen we dan erin wel. Hier zijn een beetje meel op eenmaal en dan een beetje meer. En dat fijn erin dat de kleine klieten maken zijn. Wat leuk, zeer fijn schoven. Zoals ik zei, het meel hebben we nu allemaal. Nu dat je schijt erin, je moet nog met zijn eieren aanbrengen. Zo, nu hebben we zo smaak dan en nu is het eruit. En dan, wanneer je zo'n pan hebt, wordt het niet zo aanbakken, non-stick pan. Dan doe je een schleifje van in. En dan een beetje staat, als je zijn kan smaken rond aan den zo veraan dat de fijn deeg verand is, dat de fijn dan is. En dat schoof zo met zeer fijn. Je wordt vielleicht 1 tot 2 Mal ein bisschen praktieren, aber schaffen das sehr fijn. Dat 4 haben nicht verschrikkelijk hoog. En dan kan je de fijn een beetje losstokken, check je mal. En dan je een beetje naadjes kan je nemen. En de andere ziet vielleicht nog een halve minuut of zo. Dat is dan zeer licht goed. Die wordt goed lang gebakken, dat wil je weten. Schoof ze zeer fijn. Je wordt den deeg alles is dort voorbereiden. En dan zijn we uit vol vlees stappen. Weet dat nog eenmaal wezen. Toen hebben we van groot een schleifje wel een brokje deden. En dat wordt al een beetje fijn veranderd rond aan, dat de fijn lekker dern is. Het zou schijnen dat je einfach een beetje schijnt. Zeer schijn.
Je wordt niet weten wat het nächste wordt dan, maar dat is alle gebakt haben. Dat heeft like 18 of 19 sterk. Ja, we kijken und wir haben ein Härtchen Plastikjes gemerkt. Ich will mal wissen, hier haben sie eine Pankuoken, sehr feine Derne. Und da haben wir das Fleisch. Da wird ein bisschen näher und nu kijken mal, wo die waren toplein. Ich schaue bloß wunderfein, die Pankuoken sind so fein schmiedig, die gehen so fein überall da. Sehr krakt, da die half einmal rumrollen und dann die enge, die Uhren, da wird sie näher falten. Da, da braucht ihr alle 10 Finger zu, kijk mal dort. En weil dort ich eigentlich zweimal getan habe, ich will nicht sagen, dann schafft das sehr Geschmack. Kijk mal das. Und das sitzt so wie dann Teil, die ich überfallen, aber wenn es sehr dern ist, das ist gleich so schrecklich viel. Und was ich was ich seht, die können, steht Fleisch, die Eierbroden, Feinbroden, und Greins, Pepper, Salz, Sepp und all so in der Markt. Dann merkt ihr Breakfast Burritos, das wird auch sehr fein schaffen. Nächstes Mal, weil ich dort auch brauchen, steht Tortillas. Das schmeckt sehr schön. Und ja, kijk dan naar hemel, dan de ene de waar ze neer, schmack überfallen, dan hol je den door, dan doe je den andere dort nach waar, krijgt ze staat. Dan haal je de top, dan wou de rein alles staat, en weet je wat, je kan die niet als dit eten, die zei goed, dat vlees is ook goed en warm. Oder je kan die nog een beetje brood, ik wil dat wezen. En weet je wat, hier hebben een klein beetje butter neer, die worden vind ik moe derven, waar je een pan hebben, wat daar, niet aanbakken, dat aanstikt. En die broden zijn heel erg bruin, waar je moet je bij zijn een beetje oppassen. Door kijk mal, die houden rondom allebei een beetje bruin gebrood. En nu willen we eten. Well, hallo. We hebben hier van de jas. Onze kerkjes waren gekomen van Saskatchewan. Maar we hebben hier van de Strookland Pankuoken Burritos gemerkt met vlees. Ik koop die gleichen dort en ik zeg God war dankbaar voor jullie alle. God dankbaar voor de schöne maaltijd en God dankbaar dat die nog waren leven. Viele Menschen, die sind die letzten 6 Monate gestorben, die sind nicht mehr hier. Und werden die Menschen nicht vergeten, für die zu beten. Aber immer haben, die werden das hier schmecken. Und ich tue deswegen so halb ab, wir werden sein. Und das erste war dann ein bisschen stört. Was läufst du? Ich hoffe, du wirst das hier von dir auch schmecken. Wir werden sein. Wow, das fährt jemand bloß so hastig an und dann verfährt die sich einfach größer. Oh, wow, aber dort ist ja bloß wunderschön. Und dann diese Burritos, die Charge ist so fein weg, ganz anders als Tortillas. Ich meine, Tortillas lege auch sehr, aber das, ich hab die Proben dort. Dat kan je afrieren en lusten en afrieren en her daar weer uit. Brood je een klein beetje met boter. Als je dan hier nog met huidig vat, wat ze dan diepvrij, dan huidig vat brood nog bak, dan rust een klein beetje met boter. Dan krijg je dat plus perfect. En wij dat niet wel, je daar weer het niet meer brood, dat zijn ruiten goor. Weil de vleesjes had eigen raad, dat zijn de ruiten eten. Strookland. Nu kan ik hier ook van de onkers eten. Dat heeft mir nog niet eingelegt. Aber wir mein Mann ist nicht hier. Der fährt den Scherven, ich hier seine wie wo durchgebrochen. Aber wir haben uns schon dort. Ich bin hier. Und nu will ich eten. Und zum Glück, ich bin hier nicht alle Tage, wo ich ob ich noch gefragt wurde. Aber ich bin dankbar, dass ich hier bin. Und en mir wordt gezegd, ik moet dit maar smaken. En ik word hem maar proud. En keine Zeit, ik kan niet inhoud. Ik had niet het liedje van toen te Weihnachten. Maar dan hebben ze me niet een hout gekauft. Dus ik zei, ja, vrouw, dankbaar voor. En we gaan nu wel dit maar proeven. Ja! Wow. Dat helpt
wollt ihr überhaupt nicht haben? Mama, hou die Fuß! Du hast je bloß grauswattig! Maar nu wou dat wat smaken. Ik heb hier wat van sweet and sour sauce. Nu willen we dat smaken. En je kan hem met guacamole, met dit chokken en smoonvat. Wherever je het wil, dan kan je het brokken. Nu wou dat wat smaken. En wanneer ik hier zo'n beetje vernünftig eet, dan wordt het veetje met zijn haak. Wat dat mag zijn. Dankzij mij voor mij aanloden. Dankzij. Dan zijn we ons de nächste Mal hier van Strukland. Buena vista. Sehr schön.